Als ik dan al deze foto's weer zie, dan komen alle herinneringen weer boven. En dan is het ook, ja, bepaalde geuren komen die dan ook weer in zin. Want het is alles verschorenst hoeveel mensen nog op straat leven in Londen. Op vakantie gaan naar Londen om daklezen te helpen. Dat is wat Sandra en Henk Buitenhuis van Damwart elk jaar hier doen. Op een van haar vakanties waren ze rekken door de meesten op stritten. Nou stek ze haar eigen vakantiehield in, het uitdelen van eten en kleding om de meesten op stritten. Dus het leidt toch bij de gewoon mensen op stritten, zeg maar. Vrije, wat hebben we nodig, wij kunnen mij helpen. We gaan met volle koffers in. De mensen hier thuis die doneren ons spullen. Die ene had nog wat joggingbroeken, de andere die had shirts, die ene die komt met sokken. En, we nemen zo volle mogelijk mee. Dit bultje kunnen we vast weer in een koffer. Maar het stel u dan wordt is correct weerom uit Londen. Dat ze opnieuw een soort daklezen hulpen hebben. Dit is de Niese, die troffen we in Green Park. Die werden de doden ontfjorjen. En een paar dagen later toen waren we daar weer. En toen waren ze weer ontdoden voorjen. En toen ben ik heel langzaam naar haar taron, want ik zei volgens mij is daklezen. Dat wist ik niet zeker, maar ik dacht van nou, toch maar even vrije. En dat wie ik zo. En toen vroeg ik van, kan je ergens mee helpen? Heb je wat nodig? En toen zei ze van, ik wil zo graag een paar squon ha. Nou, ik zei, dan gaan we nou om squon. Dus we gingen met haar richting centrum. En ik had er al helemaal zin in. Ik denk, op een mooie hege berg kwam bij de outdoorzaak. Of een paar goede sneakers. Maar toen waren we bij de winkel en toen gingen ze in één streep naar de Crocs. En toen was ik super wat teleurgesteld. En toen zei ik zei, you can choose every shoes you want. Ik zei van leather of... nee, ze zei, ik wil heel graag Crocs, want die ben warm. En die luchten goed terug. Als mijn zakken een beetje wierd worden, dan ben ze samen weer droeg. Dat was goed genoeg. Dus ze had een paar knalroze Crocs uitgezocht. En dit waren de roze Crocs die het worden weer. Nou, hier helemaal blij. Waarom in Nederland blozen om haar hinnesje om ook hier het verschil te maken. Ik ben niet echt een fruiteter, maar bij wijze van als ik een appel meeneem, dan neem ik 2 appels mee. In de veronderstelling van als ik daarin tref, want in Grains ben ik daklezen. En in die oud ben ik daklezen. Het is, je kan hier ook delen. Sandra en Henk binnen van plan in april weer naar Londen te gaan. Nou ja, had hij een tentje met Home Sweet Home, had hij ervoor te staan.